Zo, kan ik toch nog helpen? Dat rolt maar niet in bij dat bestje jongen en daar kinkt net bij. Nou, maar ik ga er lekker mee, hè. Ja, Sjoerd, ik wil je me nog wel wat vertellen, maar dan mij mij beloven en mij maar net van praten. Mijn heid die wil toch net wijzen, Sjoerd. Maar Sjoerd, je me weten wil, als we lotje matten, dan mogen we alle jaar in het zeilen komen. Daar stiert een krietstreek over een vlier en dan mag je dat versteen blijven. Daarachter stiert een tafel met een green kleed doorheen, een glijs met nommers erop en alle jaren van die grote mijn heren erachter. En in de hoeken stiert een meter rijstvol met een sergeant of een sergeant erbij, die maakt je de met hoe lang en hoe breed als je binnen. Nou wie er vanzelfs al een bultenfijnse die willen wat benaaid in de broek wien en dan gaan ze verkeerd bij de vierde rijstvol staan. Nou ik dacht er bij mezelf, als het door mij daar is, dan zal het echt wel briek voor de heren komen, want je me maar te weten, ik ben zakkiedelig. Eindelijk in de lijsten worden mijn namen oproepen, ik wou naar dat glijs staan, hellen daar een nummer uit, en jawel, ja, dan komt verkeerd bij de vierde rijstvol staan. Dus toen is er zat en we gaan onder de arm een beet pakken, maar toen liet ik me vallen. Als ik dan weer Oranje zoet, zou hij me weer krijgen, maar dan voel ik er wel. Dat gong zat 2-3 keer en op lijst toen kwam die opperman even die hier aan de tafel bij. En die zei tegen mij, zeg eens ventje, wat is dat toch? Je hebt telkens van die vlagen. Wat scheelt je? En dan gong ze een beetje Oranje zitten en toen zei ze en ik zei, joh, ik ben zakkielig. Toen begon ze alle jaar te kniezen en ik was van de zeeloos meten. Nu hebben we niet weer wat, dat moet ik me nog even vertellen. Zeg, mijn heitje had deels gevallen van een slok. En dan bloedt er altijd zwarte bijen op brandewijn. Dat is goed voor de magen zijn. Zo is het wel. Als je bijkers en alles zijn binnen dan maar het bijsmieten worden. En niet onder de tijd van de nieuwe bijkers er weg. Dan komt de brandewijn op en dan had de man begint met te slapen. Nou hier heet alles een man een keertje aan me zijn. Jurjen, dan mag die fles net wat omhemmelen. En dat dacht ik niet bij mezelf, komt dit met maar eens waan. Dan hebben we tollen we hen en hier nog aan. Die al je 10 uur binnen. En dat dacht ik bij mezelf. Jongen, als die biscuits mij is het schande dat ik het wij toch. En toen smeerde ik een handje vol paar harendel. Kiet, kiet. En ach, wie leerde man, dat smak was hunen. En dan had ik 6 fles vol nog een hen opvoeren. De hentjes gingen voort. Een schop later, dan komt die zei toe en die zei, wat was dat die jongen? Ik zei, volheid, ik ga die flessen wat omhemmelen. En wat had dat goed gebracht? Ik zei, nou, hij de hen opvoeren. Zei hij. Dan moet ik wel die hen op zo'n mal doen. Kom er eens mee. Nou, ik kom mij even zelf in. Ach, heren Christie, wat heb ik klagen? Zie je alle jaren stek in de kraag. Ik zei, nou, de politie bij me komen, die mij op een keurig verdronken schip. En kom met een wane krek over enkele jonge fijntjes, als er een slokje zit en bij ze 10 gevrouwd. En daarom jagen we schijt naar de deur uit en erop meneer bij, dat best jongen en daar kinkt net bij. Nou, ik zei, had je brek een protte en daar kan ik net bij. Dan maak je maar even zo eens om en dan steeds me door helpen, wat vertellen.